Gaat lekker. Dat zijn de wedstrijden, dit. Dat is mooi. Even kijken hoor. Ik zag bij Jan het grote tegen Steven op de plas. Nou weer terug? Ja. Kom op jongens, we gaan verder hè. Willem? Ah ja, gooi hem van je af joh. Trek hem van de piercing man, kom op. Daar ga naartoe Willem, wat sta je nou nog? Gooi je de kiet op. Waar zijn die gasten dan? Nou, dan gaan we Bas weer naar voren. Nou, Bas heb je Willem achter je gelaten. Hé. Kijk uit die platplaten niet op waaien. Oké, Bas. Willem, waar zit je nou van? Dat komt er tegen van je. Een beetje lenen, die kan wel meer dan jij. Kijk dan, het lijkt gisteravond wel, zag je dat? Toen heb je ook zo. Toen ging het park uit, dat is juist zo. Willem, even. Nou, Bas heeft gewonnen. We gaan naar de volgende. Dus. Stefan en Jan en het groot.